dat? Is een... Hier een kleine wiesje. Ja? Er zit er dan minimaal 4, dus je kan nog af. Dus ik denk dat het hier sponsor zijn. Ja, je rent melk. Zet in de deur open. Ja. Volgens mij is het niet. Ja, dat is het juist gemaakt. Met die lang afgevraagd. Waar? Martijn, kun je een covering fire geven door het raam? Door de poort in? Hier de James is zeker van ons. Ik heb kom met hem. Ze kunnen dekken geven je onder s'avonds, als we daar gaan oppakken. Martijn? Met hoeveel maanden zit je daar? Met hoeveel? Oké, kunnen jullie dat als dadelijk dekken als ik ja zeg? Ja, weet komen hoe dit gaat. Ja, weet komen dadelijk hoe dit gaat. We zitten er nog best wel vlak voor. Ja, waar? Ik ga erachter. Kom maar. Ja, we hebben de mobiele respawn. We zitten in het huisje. Contact via het bos, jongens. Pak me eens, man! Ja, hier kan ze net de hoek om, ik schoot volle bij me, nee, je redt er niet tussenuit. Hier links. Daar, hier, daar. Jas, wie zit er nou onder? Ja. We gaan net weg, achter ons. Waar? Oh, daar. Ja. Ik weet niet of wat daar nog allemaal zit. Anders moet ik naar de vrachtwagen toe. We moeten alleen weten hoe ver het eruit
aan. Pas op. Je zit achter de boom, hè? Hij gaat naar achteren. Ja, die zitten daar net voorbij de vrachtwagen, denk ik. Ja, oranje zit daar ergens. Ik ga maar proberen. Kijk maar, dat komt wel. Ja, is ook oranje. Daar langs de muur van ons. Moet ik zeker niet opmaken. Wat zeg je?